Cambuur zet min uiteen. De wedstrijd is 10 minuten oud. Als Matthias Schils hier de fout in gaat. Hij levert de bal zomaar in. Uiteindelijk komt de bal bij Matteo Cachiera. Die had alle tijd om uit te halen. En ja, toch dat ik wel fantastisch. Hij zit de 1-0 binnen voor Jong Ajax. Na je over minuten al. Jong Ajax krijgt dan een hoekskop te nemen en het gaat op een nij mis van Cambuur. De Leeuwters krijgen de bal net voort. Het is uiteindelijk Noah Lang die in balbezit komt. Kapt Daniels uit en punt het de bal in de vierde hoek. Cambuur zit na zo'n minuten al met 2-0 efter in Amsterdam. Dan gaat Jong Ajax terug en wordt het nog slimmer voor de Leeuwters. Karel Eiting krijgt de bal hier voor de voeten en het drama wordt compleet. Als Karel Eiting dus de 3-0 maakt van Jong Ajax en voor Cambuur dreigt een afstraffing. We kunnen zelf alleen nog maar verweten dat we de eerste helft net scherp genoeg zijn, te slap in de duels. Ja, dan kost bij een 2-0 ruststand in en dan is het heel moeilijk om dat te herstellen. Ik vond niet dat we hard waren in de duels. Ik vond niet dat we de bal echt wilden hebben. En ja, dan zie je dat dit gebeurt en dan wordt elk foutje keihard afgestraft en dan loop je ontzettend achter de feiten aan natuurlijk meteen. In de tweede helft komt Cambuur dan goed uit de kleikamer. De voorzet komt van de linkerkant van Xander Houtkoop en mooi aanmaken terug Nigel Roberta. Het wordt toch weer een wedstrijd als hij net 63 minuten de 3 maakt. Cambuur zet dan terug, maar Sai van Wermerskerken hier in balbezit. Komt mij de voorzet. Wordt die oorrekken op Bato? Nee, maar die boog je op een peel. Ja, dan zit het de Leeuwters ik net mij. Het wordt een paar minuten later toch nog 3-2. Als Jong Ajax de bal hier net goed voortwerkt. De bal komt bij Matthias Schils aan de linkerkant. Komt mij de voorzet. En op haast identieke wijze maakt het Roberta de 3-2. De wedstrijd wordt weer spannend. En Cambuur kan nog vol voor een punt gaan. Jondal had de Leeuwters een paar minuten vertierd de kans krijgen op de leakmaker. Roberta, hij krijgt de bal voor de voeten. Hellet uit. Maar shit oer. En daar terug blijft het bij 3-2. Ja, ik ben iets te wild in de afronding. Als je zo dicht bij de keeper staat, moet je hem gewoon rustig binnen tikken. Maar ja, op dat moment verlies ik mijn hoofd, denk ik, en ja, schiet ik hem heel ver over. Vreed speelt het Cambuur op een eitje in een belofteploeg. Dan is Jong FC Utrecht het in stander.